Samen voor een toegankelijke toekomst. Onze doopsgezinde kerk in de West-Rijn heeft dringend onderhoud nodig. Daarom roepen we onze gemeenschap op om samen geld in te zamelen. Ons doel? €30.000 in 8 weken. Samen maken we dit mogelijk. Dit staat op de site van de doopsgezinde kerken van de West-Rijn. In de studio is de gast Annie Rekker, initiatiefneemster van deze crowdfundingsactie voor het behoud van de kerken. Goedemiddag. Nou, dankjewel. En mooi dat je hier wezen kunt. Ja. Want wat budget de doopsgezinde kerken voor de meerskap in de West-Rijn? Ja. Dan ga ik eerst even waarom in de geschiedenis. Het is namelijk zo dat als je een ouderen jaar echt de West-Rijners vreeg zullen, wat had de doopsgezinde gemeente van jou budget, dan zullen hele prutte zeggen, ik ben er op zondagskwallen west, ik had een club gaan en ik ben met de kampen mij west. En dat is nou echt wat we regelmatig jaren van die kampen, wat weer dat een geweldige tijd. En als ze dat zijn, dan nemen ze echt nog de bezar niet ooit houden. Ja, is ik hier van de week nog in die site me van, waarom is het eigenlijk ophouden? Waarom is het niet meer zo? Ik stierde als jonkje mijn dubbeltje bij een bak met piekengaas. Ja, en dan hebben we het er even oor. Maar dat leeft nog in de herinnering. Maar ja, we weten al je tijden bij verloren. Jeugd is orenwegen gaan. Dus wat had de budgetting van het kerkje nou nog? Nou, er is nog een gemeente. We hebben vieringen. We doen aanschuifmaaltijden. We bezieken de te wijzen. Maar wat het nou vooral voor budgetting had, is echt dat we toch wel uitvaarten kregen van mensen die ooit dat lijntje haan hebben met het kerk. En die zeiden van ja, daar ga ik ooit west. Mijn ben had er op club zitten. Daar wil ik nou uit wij begroven worden of naar een crematorium. Dus het had budgetting, maar we vernemen natuurlijk wel dat er een generatie natuurlijk verdwijnt. Waar mij die herinnering aan die gemeente, aan dat kerkje wat ooit budgetten had, ja, dat verdwijnt. En nou ja, daar moeten we eens nou voor inzetten dat het gebouw op zich net heel en dol verdwijnt. Nee, want ja, het gebouw, daar gaat het om. Ja. Want wat voor onderhoudswerkzaamheden binnen de neder en waar steken alle je de hand nu te mouwen? Nou, op een gegeven moment wie het zat, toen zie ik in het kerk en ik zeg om je heen en dan show je linoleum van 60 jaar lezen. Je sjoggen op een gegeven moment jongens hier met een schilder in en net meer gelijk vloers, ouderen die het moeite hebben met het podium. Dan zeg je oké, daar maken we morgen gang, dus we zullen zien of we dat voor elkaar krijgen. Nou, we hebben op een gegeven moment geld kregen ik wel van fondsen. Maar nou ben we in de laatste weken begonnen te strippen, zeg maar. En nou ben we echt schrokken. We zijn schrokken van dat we toch rotterij hebben in het dak. Er moest een nieuwe gasleiding komen, want die weer heel dol verouderen. We zorgen nou pas hoe dringend dat dit gebouw onderhoud nodig had. En in het begin zei ik van, nou we er met dwaande binnen is correct als keert het gebouw zich zinus. We kregen een LED-BNS door het plafond. We kregen ook moezegatten. We zakken haast door de vlier. En van een week dacht ik, nee, dit gebouw roept om aandacht. Dit gebouw roept gewoon van, jongens, zet je hem in. Ik wil heel graag hier steen blijven. Ja, van beschutting blijven. Ja. En in 8 weken tijd €30.000 opheljen. Hoe wil je hem dat doen? Ja, dat is iets. Een crowdfunding is natuurlijk van deze tijd. Nou, ik ben haast 70. Ik heb wel wat meegekregen van crowdfunding, maar net zat het werken. Maar ik vind hem nou, vanaf 9 februari, dat we er als het ware ingroeien. Eerst ben we begonnen met een heel mooie snede midje, mijn optreden. Dat genereerde gelijk al geld. En we deelden toen flyers uit. We zetten filmpjes op Facebook. En dan is het een stien in fever, ringen eromheen. En mensen jouwen het tro, sturen het tro. Dus die geld kan binnen. Maar op een gegeven moment verneem je dat die ringen aannemen. Dus wat hebben we die? Aan de weken ben we begonnen te flyeren hier in de West-Rijn. Mijn flyer. Jongens, ja, we hebben hem nodig. Dus dat is de tweede stap. Nou, en 9 weken willen we nog eens bij de Poimar staan van mij weer hem zegeltjes. Want die actie hebben we er echt bij. Dus geld, volle Poimar zegels. Maar ik wil nog even waarom komen op die orenvraag van waar helpen je hem? We gaan een oproep dienen van waar je moet helpen. Want we zijn een oudere gemeente, maar vooral oudere vrouwen. En het is fantastisch hoe hulp wat we aan een week krijgen van man, vooral man. PKN, Gemeenschap van Christus,
Mensen kwamen spontaan, men die mannen vanuit 10 uren. En elke dag ben er gewoon west om u te helpen. En daar ben we zo blij mee. Ja, echt. Maar ook door de tijd. En ik zeg online kun je dus echt flyers downloaden. Wat houdt dat precies in? Ja, nou, dan mag ik die heel eerlijk bekennen. Ik ben meer van het papier. Als ik bij de winkel kom en ze zeggen, wil je zegeltjes haar papier? Zeg ik ja. Dus downloaden, dat hebben we nog net in. Maar we gaan helpen van deze en die delen we uit. Dus daar jocht je eens meer op. En dat wil ik ook zeggen. Want in het begin dacht ik, oh gossie, ik moet alleen nog flyeren, hè? Maar toen waren er gewoon in de gemeente zusters die zeiden van, oh, maar wie wil ik wel even een paar stritten. Toen weer er hier op een gegeven moment die zei, maar welke stritten ben nou die? Oh gossie, ik denk, nou maak maar een app, meidje, het flyerteam. Tot nu haar binnen zomaar 8 tot 10 vrouwen die als de hele Westerijn al flyeren ha. Dus ik vind het geweldig. Ik vind het geweldig wat het met mensen doet. Ja. Nou, en ik vind het heel mooi om te zien dat het echt wat Majo docht. Want jou stralen helemaal. Ja. En natuurlijk, het had een protte werk mat er verzet worden. Ja. Maar het jouwt echt weer heel vol. Het brengt echt weer heel vol, had ik het idee. Ja, het doet wat mij mee, omdat ooit mijn ouders hebben die in en ben doopt in deze kerken. Toen ik begon te preken, wie de Westerijn die zei je me van doe mocht beurs op een preekstoel. Dan strutsen ze me altijd door de reg. Vaak de preekstoel opgaan, dan zijn ze u zult net lezen. En dan zijn ze na de tijd van, nou, maar hier even om denken, daar even om denken. Dus ja, en nou God, mijn dochter is hier nou lid. Met de Christ zitten de oren, bender, palmpaas. Ja, dit kerkje zit in mijn hart. Dat is, ik kan eigenlijk nog heel lang erop praten. Maar ik zeg, krijg even mijn skuun erg naar de tijd. Het zit erop. Als mensen wat meer witte wollen, helpen willen, wat is dan nodig om te doen? Op een site zien of ja, ik zou op een site zien en op een flyer staat mijn telefoonnummer, staat een website. We zijn altijd te bereiken, dus wat dat betreft ben we wel te vinden. Ja. In ieder geval dank voor de komst naar de studio en een heel protte succes. Maar je binnenheljen van dat jild in die tijd. Ja, nou. Dank u wel, Annie Rekker. Nou, dank je, Janneke.